Beginnen met zaken die het daglicht juist wel willen verdragen. Mensen die graag in dat daglicht hun mening willen verkondigen. Die ervoor zijn uitgekomen. Het zijn ouderen, homofielen en lesbiennes. En ze hebben zich verzameld onder andere bij de ANBO in een werkgroep Roze Limburg. Aan tafel bij ons Peer Meijers. Hij is oprichter van de Roze ANBO in Limburg. En Gonnie Perret, zij is lid van de werkgroep. Ja. Welkom, fijn dat jullie in de studio zijn. Is het nodig een belangenvertegenwoordiging voor ouderen, homofielen en lesbiennes? Is dat echt noodzakelijk tegenwoordig? Absoluut. Waarom? Voor de ouderen om zich veilig te kunnen voelen en ook om gelijkgestemden te kunnen ontmoeten. Mm-hmm. En daarvoor willen wij toch gewoon een plaats bieden, een onderkomen. Ja. En die hebben we voor de werkgroep in Geleen. Mm-hmm. 1 keer in de maand dan hebben we een hele gezellige bijeenkomst. Mm-hmm. En je zou toch ook bijvoorbeeld zeggen, ik sluit me aan bij de COC, of is dat gewoon onvoldoende? Spreken die toch een andere taal? Het COC op zichzelf heeft natuurlijk dezelfde doelstellingen. Mm-hmm. Het behartigen van de belangen voor homoseksuele, lesbische vrouwen, transgenders, eigenlijk de hele groep eigenlijk. Alleen de traditie is zo dat het COC meer zit op de jongeren. Mm-hmm. Ze besteden wel aandacht, dat staat ook in hun beleid elk jaar. Maar in de uitvoering is het COC lastiger om de ouderen te vinden. Ja. En daar is de ANBO. De ANBO is natuurlijk een oudere organisatie. Dus die brengt dat in zijn eigen pakket al sowieso mee. Ja. Met respect mag ik dus zeggen dat jullie al wat ouder zijn. Zeker. Dat is wel een voordeel. Dat hebben we al verdiend. Ja, dat hebben jullie al verdiend inderdaad. Jullie hebben dus eigenlijk de geschiedenis van de maatschappelijke acceptatie en de maatschappelijke onacceptatie meegemaakt. Aan de lijve ondervonden. De maatschappelijke gevolgen. Hoe staat het tegenwoordig met die maatschappelijke acceptatie? In Limburg gaat het, vind ik. Maar ik hoor wel verhalen uit de Rand dat het wel heel erg terugloopt. Waarom is dat zo? Waarom neemt die acceptatie een hardere zienswijze op ons, denk ik. Mm-hmm. En dat vooral door... Je bent geen echte Limburger, hè? Want je bent import, zoals wij dat dan zeggen. Sorry, een echte import. Een echte Hollander, hè? Een echte Hollander. Is het zo? Is de cultuur aan het omslaan in de Randstad ten opzichte van jullie? In het geheel kun je zeggen. Maar ik denk, alles wat afwijkend is... Dus wat dat betreft zie ik ons niet echt helemaal anders dan allochtonen of andere groepen die divers zijn. Alles wat anders is, en zeker in tijden van onzekerheid, dan zijn het vaak de groepen die anders zijn die het moeten ontgelden. Mm-hmm. En ik denk dat wij hartstikke hard nodig zijn om toch weer op de figuurlijke en misschien zelfs op de letterlijke barricades weer te staan. Mm-hmm. Om ervoor te zorgen dat we op de kaart blijven. Ja, als je nou het verleden een beetje in perspectief ziet, is er ooit een fase geweest waarin jullie echt dachten, nu zijn wij volledig geaccepteerd? Ik wel. Ja? Zo die 90er jaren wel. Ja. Mm-hmm. Ja, goed, ik vind het in Limburg nogal meevallen. Ik voel me wel op mijn gemak hier in Limburg. Maar... Je voelt je veilig maar ik kan me ook wel voorstellen als ik ouder ben en ik kom in een of ander tehuis terecht, dat ik het dan weer heel moeilijk ga vinden. Ja, maar dat is dan de toekomst. Mm-hmm. Zijn jullie daar bang voor? We horen in ieder geval geluiden om ons heen. We hebben een SOS, dat vertelde Gonnie net al 1 keer in de maand. En ik zit ook in de landelijke werkgroepen. We horen in het algeheel angst onder mensen. En zeker mensen, toevallig hebben wij alle twee nog familie en kinderen. Ja. Maar dat heeft niet iedereen. En als je dan bijvoorbeeld stelt dat je in een verpleeghuis terechtkomt na een infarct van het een of het ander. En je zou niet kunnen terugvallen op familie. Dan denk ik best dat het heel moeilijk is. En dan zit je toch waarschijnlijk met je gevoelens van... waar blijf ik met mijn homo zijn? Ja, waar ben je dan een pleeggever? Maar ook als je bijvoorbeeld een relatie hebt... en je komt alleen in een tehuis terecht... hoe ga je dan ermee om dat die relatie bij je mag komen... en bij je mag blijven of zo? Dat kan ook, dat is nu ook wel eens dat het misloopt. Maar zijn jullie niet in de toekomst bang dat jullie buurman in een verzorgingstehuis... of buurvrouw het gewoon niet begrijpt? Er geen begrip absoluut. Voor heeft en dat je daardoor gewoon in een isolement komt? Dat is nu aan de hand. Dat is nu ook. Is nu al aan de hand. Dat is juist de oudere generatie snapt het niet. Of wil het niet accepteren. Mm-hmm. En dat is eigenlijk wel jullie angst voor de toekomst. Die mensen komen we ook tegen die problemen hebben in de bejaardenhuizen. Mm-hmm. Nou, ik denk dat het ontzettend belangrijk is. En dat is, vind ik zelf, een van de speerpunten in de provincie in ieder geval. Zorg dat er een platform is waar ze elkaar kunnen ontmoeten. Ja. Want dat is niet alleen voor nu, maar dat is ook voor straks. Ja. Nu hebben ze de gezelligheid en straks hebben ze misschien de nood. Ja, en daarmee komen we terug op de activiteiten die jullie nu doen. Ja. Hoe verhouden die activiteiten zich landelijk? Is hier in Limburg meer interesse voor jullie activiteiten dan elders? Wij hebben de grootste groep. Landelijk gezien hebben wij de grootste actieve groep. Is dat verklaarbaar? Want even zwart-wit, we zijn hier in het katholieke zuiden... dus misschien is de verdraagzaamheid hier iets minder. Ik zou zeggen, minder belangstelling. Ik weet wel dat op de Veluwe en zo, zwarte kerk, dat het daar veel moeilijker is. De Kousenbandgemeente daar.
Ja. Ik ken de katholieke bevolkingsgroep ook als een groep die van feesten houdt. En dat is vaak ook aan de homoseksuele mensen al besteed. Ja. Dus daar zitten eigenlijk meerdere elementen in. Daarnaast denk ik dat katholieken ook of nog iets verdraagzamer zijn. Dat is één ding. Ook wat relaxter. Relaxter. Ja. En als ik kijk naar de stad, want ik heb zelf 30 jaar in Amsterdam gewoond. De anonimiteit daar onder de homoseksuelen is niet kleiner of groter per se dan op het platteland. Okay. Ja. Ik heb wat dat betreft verschrikkelijk veel bijgeleerd. Ik woon nu al 10 jaar in Limburg. In het kijken naar de homoseksuele En mannen dat en is totaal vrouwen. anders in ieder geval. Ja. ANBO kan daar wat in betekenen. Absoluut. Tot slot, wat kunnen jullie concreet betekenen? Op dit moment kunnen wij pratige bijeenkomsten regelen. We kunnen contact zoeken met verpleeg- en zorgtehuizen. Om daar te kijken wat daar kan verbeteren. En daar zou een stukje belangenbehartiging hartelijk op zijn De plaats zijn. belangenbehartiging is daarin absoluut een speerpunt. Oké, ik hoop dat we vandaag daar een opening hebben bereikt. We gaan niet afscheid nemen van jullie zonder even een internetadres bekend te maken. Want jullie hebben een eigen internetadres. Dat is www.anborozelimburg.nl. anborozelimburg.nl. Daar staat onder andere het telefoonnummer van jullie op voor mensen die naar aanleiding van deze uitzending gewoon eventjes verder willen praten. Klopt. Dat mobieltje staat nu aan, hè? Absoluut. Oké, mag ik jullie hartelijk bedanken voor jullie komst naar de studio en heel veel succes Ook wensen met veel jullie En jij ook activiteiten. bedankt. zijn. Ja. Goed.